52 jaar. Saffolle schelen de jongste en de oudste kandidaat op de kieslist van Dantumadiel. De 20-jarige Joran Jager is listloeker van nieuwe partij BVNL. Rietslid Wietse Stienstra, 22 jaar, zit bij gemeentebelangen en draait alweer 12 jaar mee. Wij zetten het tweetal bij en waar om te zien hoe zij sjoggen naar de gemeentepolitiek. Joran, Ja, wat had die motiveren om in de gemeentepolitiek in te gaan? nou dat zijn eigenlijk twee dingen. Eén omdat ik gewoon vind dat jongeren sowieso meer vertegenwoordiger worden maar in de politiek. Dat is nou totaal net het geval. De jongste raadslid is voor mij 30. Hij is toch een hele groep daarvoor die nou geen inspraak had in de politiek en in de besluitmaking wat het hier is. Dus dat vind ik een heel belangrijk punt. Nou, en de reden dat ik bij deze partij zit, is omdat net echt in de gemeente Dantumadiel een partij waar ik echt mijn Hyundal thuis wil, waar ik me echt achter kon zetten. Nou ja, dat is met deze partij ook het geval. Welke prestatie ben je ook grutsk op in de overige jaren in de gemeentepolitiek? Waar ben ik grutsk op? Dat we dus, we ben op mijn legerlessen Dantumadiel ben we begonnen. En daar hebben we dus de laatste jaren vooral verzorgd dat we dus legere lessen in. We hadden tot de leegste van hier in deze regio. We zoeken naar kansen in Kernen, we zoeken naar de brede squal in de Westrijn en we zoeken naar het opknappen van het verlengde stationsstretten en meer lonen. En zo hebben we dus in Damwoud een brede squal en dat weer wel succesvol. Wat hopen ze de komende 4 jaar hier te bereiken in Dantumadiel? Ja, wat ik wel echt het belangrijkste vind is dat we zelf bepalen mij al wie snees naar de winkel willen. En dat ondernemers zichzelf weten mij als ze snees hier willen. Ik snap wel voor lietsere winkels is het totaal net aantrekkelijk om snees hier te gaan. Maar ja, voor een supermarkt die in Dorkum, in Burgum, overal business snees al hier. En dan rennen we hier achter omdat snees beslist een rustduim moet wezen. Nou, heer Stienstra, de laatste vraag. Jo zwaaien aan het oor. Hebben jullie nog tips voor mij en de jongere generatie in de gemeentelijke politiek in Dantumadiel? Jawel, ik heb wel tips. Vooral opkomen voor de jongeren, voor starters. Om de wenningen voor de starters te regelen. Om een kortere duur van de vergunningenvraag te realiseren. Ja. En daar binnen dus, wat het sociale domein betreft, daar ben de grootste kosten. En daar moet men als fractie heel goed naar zien. En dan moet men vooral onderzoek doen naar andere mogelijkheden.